Pak even mijn telefoon uit de tas, jij staat toch. Wat zit hier allemaal in? Waar ligt die dan? Middelste vakje. Je hebt 12 vakjes. Helemaal gevuld. Oh mijn god. Moet ik nu werkelijk zelf op gaan staan? Dit is toch niet normaal? Je vindt je toch nooit meer iets in terug? Hele beauty case erbij. Ik raak mijn tas eens niet zo af. Dat zijn allemaal dingen die ik nodig heb, die handig zijn. Ik vind hem niet hoor. Make-up, ja, die hebben we ook altijd nodig. Dit is een heel overlevingspakket. Ik heb hem. Oh nee, je portemonnee. Ja, die moet er toch in zitten. Ja, ik vind dit niet meer normaal hoor. Normaal mogen mensen helemaal niet in mijn tas kijken, dus ben blij. Wees vereerd. Ongelooflijk, wat past er allemaal in dat kleine tasje van jou? Tampons. Dat je hier nog iets in kunt vinden. Dat is nog niet alles hoor, ik heb hem pas leeggemaakt.